Met deze Volvo combineert u de prestaties van een middenklasser met het verbruik van een kleine auto. U wordt omringd door comfort in deze auto, die is uitgerust met een navigatiesysteem, een sportinterieur en elektrisch verstelbare stoelen met geheugen. In deze Volvo vinden we automatische stabiliteitscontrole, een snelheidsbegrenzer en traction control als veiligheidsverhogende extra's. Wilt u meer weten over deze auto? Neem dan contact met ons op voor een proefrit.